explicitement nécessairement les soins orientés vers les objectifs de vie de la personne. Il existe aussi beaucoup d'outils, mais on peut aller plus loin. Et l'objectif de cet appel est vraiment d'encourager à acquérir plus d'expérience et d'aller plus loin dans la mise en œuvre de cette approche pragmatique. Et je vais vous partager le programme de la session. Voilà. Je suis encore... Je n'arrive pas. Bon, je vais alors vous dire le programme. Malheureusement, je n'arrive pas à partager. Il n'y a rien qui apparaît. Ce n'est pas grave. Alors, donc, le programme est assez simple. On va d'abord entendre deux personnes qui vont véritablement nous expliquer qu'est-ce que c'est Goal Oriented Care. Il y aura Pauline Buxans de l'Université de Gand, qui est vraiment une experte en la matière. Et puis, nous allons vous expliquer quels sont les critères, quels sont les montants que vous pouvez demander. Et ensuite, Jean-Luc Belch et Myriam Amar vont vous expliquer un petit peu concrètement de quoi il s'agit dans leur vie quotidienne, si je puis dire. Et voilà, on voit le programme. Donc, Jean-Luc Belch est médecin généraliste, il vous parlera de la première ligne de soins orientés sur les objectifs de vie de la personne de manière plus générale. Et Myriam parlera de l'exemple de Boost. Pour clôturer, on aura Karel Hermans qui va nous parler de Goal Oriented Care at Vivel, parce que Vivel, qui est le Vlaams Instituut voor de Eerste Lijn, donc qui est un institut en Flandre, travaille énormément sur le Goal Oriented Care et il s'agit évidemment de s'allier et de se renforcer. En principe, tout ça prendra une demi-heure et il y aura le temps de répondre à vos questions-réponses. Alors ici, ça c'est un élément très très important. Nous vous invitons à poser vos questions par chat parce que nous sommes trop nombreux pour échanger oralement. Donc, vous pouvez envoyer vos questions par chat à everyone, donc tout le monde verra les questions et nous y répondrons après les présentations. Les questions peuvent s'agir de questions de clarification sur le Goal Oriented Care, sur les soins orientés vers les objectifs de vie de la personne. Il peut aussi s'agir de questions très pragmatiques autour de l'appel. Tine et moi, nous allons essayer d'y répondre. Rassurez-vous, si on ne sait pas y répondre parce qu'on n'a pas le temps, on vous répondra par écrit. Si on peut vous demander de poser des questions uniquement et de ne pas rentrer dans des discussions, parce que sinon ce sera trop compliqué, les gens ne seront peut-être pas attentifs, mais sachez qu'on est disponible et on reste disponible après, évidemment. Voilà, je cède la parole à Pauline. Oké, goedemorgen allemaal. Bonjour à tous. Vous m'entendez bien? Hoort iedereen mij goed? En zien jullie mijn slides? Oké, goed. Go. Ik ben heel erg dankbaar en blij om hier vandaag voor jullie de aftrap te mogen geven over doelgerichte zorg, Goal Oriented Care. En in het Frans heeft het nog een paar woorden extra. Soins directés objectief de patient. We gaan, denk ik, de simultane vertaling nodig hebben. Maar ik ben ongelooflijk blij dat we hier vandaag zo talrijk en vanuit de twee talen aanwezig zijn. Ik wil jullie eigenlijk, ik ben zelf huisarts en dat gaan jullie straks horen, maar ik wil jullie eigenlijk eerst eventjes meenemen naar het reisbureau. Beeld jullie in dat jullie in een winkelstraat lopen op zaterdag en dat jullie binnenstappen in dit reisbureau. En ik ben de reisagent en jullie nemen plaats bij mij aan tafel. En ik heb een aantal bekende gezichten gezien bij de 90 deelnemers. Astrid Luipaard, jij wandelt bij mij binnen. En voor jou heb ik een kanotocht in Zweden voorgesteld. Je mag daar 2 weken weg
voeding, tent, allemaal in de kano, in een waterdichte ton. Geen toegang tot wifi, helemaal weg van de wereld, 2 weken. Voor Bart, Bart Altoer, ik zag jou ook in de zaal zitten. Voor jou heb ik een all-in in Benidorm. 10 dagen, geen zorgen, geen stress. Het eten op tafel en de voeten in het zwembad. En Jean-Luc, jou stuur ik op citytrip naar het mooie Gent voor 5 dagen. De rest van de zaal kan zich inbeelden dat ze een van deze 3 voorstellen krijgen. Ik weet niet of iemand wil reageren van de mensen die ik genoemd heb. Zijn jullie blij met het voorstel dat jullie van mij gekregen hebben? Ja, ik zie dat Bart graag wilt switchen met mij, maar ik ga toch de kanotocht houden in Zweden. Oké, Astrid, dankjewel. Dus Astrid is blij en Bart, jij zou liever ook mee naar Zweden gaan. En ik dacht het eigenlijk wel hoor, dat een all-in in Benidorm niks voor jou was. Maar laat ons nu eventjes van Benidorm naar ons gezondheidszorgsysteem gaan. En laat ons een keer kijken hoe dat het er zou kunnen uitzien in een consultatie. Oké, Marcel. Er zijn een aantal dingen. Wat uw kortademigheid betreft, zit ik een beetje in twijfel of dat nu van de longen komt of toch niet van het hart zou zijn. En ik zou eigenlijk wel graag hebben dat de cardioloog daar eens naar kijkt, dat we daar toch niks over het hoofd zien. Hè. Ik stel voor dat je straks bij de secretaresse even wacht en dat zij voor jou een afspraak maakt. In de tussentijd ga ik wel al een waterafdrijver opstarten, om voor het geval dat het hart er voor iets tussen zit, daar toch al mee gestart te zijn. Dat is een pilletje, 1 keer 's morgens, moet er niet in verschieten, daar ga je wat frequenter moeten van naar het toilet gaan, maar voor de rest ga je daar geen last van hebben. En dan uw bloeduitslag van de vorige keer. We hebben het er al eens over gehad, hè. Die suiker dat is toch nog niet helemaal wat dat we zouden willen. Hè. Ik zou die toch iets lager willen zien. Ik ga nu medicamenten nog niet aankomen, we hebben dat de vorige keer nog maar gedaan, maar ik zou toch nog eens willen hameren op dat dieet. Hè. Pintje minder af en toe, die snoepkast af en toe een keer wat achterwege laten. Hè. Het is niet alleen slecht voor je suiker, hè. Je zit sowieso wat aan de zware kant. Uw bloeddruk daar straks was ook weer aan de hoge kant. Uw knie waar je zo mee sukkelt, dat zou ook niet slecht zijn als je daar een beetje voor vermagert. Dus toch proberen aandacht aan te besteden. Ik weet het is niet makkelijk en ik apprecieer het. Ik heb gezien dat je te voet gekomen bent naar de praktijk. Dat is echt al een goed begin, maar nog een tandje bij als het kan. Okay. En terwijl ik er nu aan denk, met uw suiker, ik heb gezien daar straks ook dat tijd is dat je nog eens bij de oogarts langs gaat. Ook dat is wel belangrijk. Suiker en uw ogen, dat is gevaarlijk en ogen zijn belangrijk. Dus straks niet alleen de afspraak bij de secretaresse voor de hartspecialist, maar toch ook voor de oogarts, dat alles in orde is. Oké. Goed, de voorschriftjes. Oké, ik denk een veelzeggende video uit de huisartspraktijk. Ik wil jullie met deze slide eventjes tonen wat er hier nu eigenlijk gebeurd is. Want Annelies als huisarts doet hier eigenlijk ongelooflijk goed haar best om kwaliteitsvolle zorg te bieden. Deze studie, het is een vrij oude studie uit de Verenigde Staten, maar ik denk dat ze nog altijd geldt, en misschien zelfs hoe langer hoe meer, die heeft eigenlijk gekeken naar kwaliteitsindicatoren voor 30 aandoeningen, sommige acuut, sommige chronisch. Je ziet daar cataract staan, borstkanker, hoge bloeddruk, depressie, hoog cholesterol, maar ook hoofdpijn of heupfractuur. En ze hebben eigenlijk, en dat is al opmerkelijk, ze hebben voor die 30 aandoeningen in de literatuur 439 kwaliteitsindicatoren kunnen identificeren uit de richtlijnen. De richtlijnen die kwaliteitsvolle zorg onderbouwen en sturen. En ze zien eigenlijk dat we in het gezondheidszorgsysteem net niet gebuist zijn. Ongeveer 55% van die kwaliteitsindicatoren wordt maar gehaald. Als je dan kijkt naar de video van Annelies, die we daarnet waarschijnlijk met lichte ontsteltenis hebben bekeken, dan zien we eigenlijk dat Annelies bijna 100% haalt. Eigenlijk biedt zij vanuit dit referentiekader over kwaliteit van zorg, biedt zij goede kwaliteitsvolle zorg. Maar eigenlijk zien we allemaal dat dit geen kwaliteitsvolle zorg is.
En hoe komt dat nu? Dat komt eigenlijk omdat we met toenemende kennis en expertise en wetenschappelijke bewijskracht voor zorg, dat we eigenlijk vergeten zijn voor wie dat we het eigenlijk doen. Wie dat eigenlijk de doelen stelt. En daar gaat doelgerichte zorg in essentie over. En ik vertel natuurlijk dit verhaal vanuit mijn eigen referentiekader als huisarts, maar in opleidingen en in discussies met andere professionals zien we dat men ook breder in zorg en welzijn eigenlijk meer en meer de zorg dreigt te laten drijven op die wetenschappelijke richtlijnen, wetenschappelijke onderbouwing van kwaliteit van zorg en dat we daardoor eigenlijk de patiënten, de burgers met een zorg- en ondersteuningsnood soms over het hoofd zien. En helemaal over het hoofd van Marcel adviezen geven die zeer goed bedoeld zijn, maar die eigenlijk even misplaatst zijn als wat ik in het reisbureau deed om zonder overleg Bart, Jean-Luc en Astrid te sturen naar een bestemming die ze eigenlijk niet wilden. En daar gaat doelgerichte zorg in essentie over. Ik ga jullie vandaag niet vertellen wat doelgerichte zorg exact is. Ik denk dat Benedict ons ook al verteld heeft dat er heel veel expertise is en leeft op het terrein. En ik ben ongelooflijk benieuwd om te horen en te zien wat dat jullie zullen inbrengen in deze call, om samen de weg te zoeken in hoe dat we ook evidentie en richting kunnen geven aan deze manier van werken met onze patiënten, want dat is waar dat we allemaal voor staan. Ik ben aan het einde van mijn slides gekomen en ik ga stoppen met mijn scherm te delen en het woord geven aan de volgende spreker. Tine, we horen je niet. Tine? Ja, dan heb ik al een en ander verteld dat niet gedeeld werd. Om te beginnen met Marcel. Dat we Marcel voor ogen hebben, maar niet alleen Marcel, met de projectoproep die gelanceerd werd door het Fonds Dr. Daniel de Koning. Ik ga kort met u inzoomen op de selectiecriteria en op de ondersteuning, maar toch even nog in herinnering brengen voor wie dat de projectoproep bedoeld is. De projectoproep richt zich tot personen met zorg- en ondersteuningsnoden en tot een hele brede waaier van eerste lijnsprofessionals die ervaring willen opdoen, die willen experimenteren en eigenlijk zo ook de omslag naar doelgerichte zorg kunnen versterken. Dus dat is eigenlijk toch wel de essentie van deze oproep, dat we ons richten naar experimenteren en ervaring opdoen in de praktijk. Ik ga de slide proberen vol te zetten hier. Ja. Oké. Selectiecriteria die worden gehanteerd door de jury om te beoordelen of uw voorgesteld initiatief in aanmerking komt. Dat zijn er een 4-tal. De eerste daarvan, ik heb hem eigenlijk al kort aangegeven, is dat de mate waarin uw initiatief doelgerichte zorg in de praktijk kan brengen een belangrijk criterium is. Een tweede criterium heeft te maken met de capaciteit van de initiatiefnemers om terreinactoren aan te zetten tot het implementeren van deze dynamiek. En met deze dynamiek bedoelen we het vertrekken van de levensdoelen en de levenskwaliteit van mensen voorop stellen. Een derde selectiecriterium heeft te maken met de mate van interdisciplinaire samenwerking. Mag ik even onderbreken? Jazeker. Ja, Tine, wij zien de criteria niet op het scherm. Is dat zo? Ja, wij zien nog steeds de agenda. Ik kan hem 1 verder zetten, maar dan komt u bij de categorieën, nee? Wat zien jullie nu? Wij zien de agenda. Dat is vreemd. De persoon die de agenda deelt, moet misschien eerst even stoppen met delen. Nee, het is dezelfde slideshow. Ah, dat is dezelfde. Oké. Ja, dus ik begrijp ook niet waaraan het ligt.
Mijn excuses. Ik kan misschien nog eens heel even opnieuw. Dat de slideshow in presentatiemode staat. En Ja. Je moet hem niet in presentatiemode zetten. Dan zal ik hem eruit halen nu uit presentatiemodus. Ja. Normaal gezien doorklikken en... Oké, dan ga ik het nu opnieuw doen. Zo, nu ziet u de inleiding. Nu gaan we naar de selectiecriteria. Kan u ze zien? Perfect. Oh, ja, kijk, mijn excuses. Dus wat de selectiecriteria betreft, zijn het er een viertal. De eerste heeft te maken met de mate waarin die doelgerichte zorg in de praktijk kan versterkt worden. De tweede met die capaciteit van de initiatiefnemers achter het project om terreinactoren aan te zetten tot het implementeren van doelgerichte zorg. De derde met de mate van interdisciplinaire samenwerking tussen de betrokken actoren en ook de diversiteit van die betrokken actoren. En tot slot de mate van inzet op gezamenlijk leren. Er zijn naast selectiecriteria ook ontvankelijkheidscriteria. Die zijn nogal vanzelfsprekend, denk ik, in de projectoproepen van de Koning Boudewijn Stichting en hebben te maken met het feit dat alleen organisaties met een rechtspersoonlijkheid kunnen indienen. Dat gaat over organisaties met een maatschappelijk oogmerk. En commerciële projecten komen niet in aanmerking. Het gaat dus over organisaties die actief zijn in de eerste lijn. Als we nu kijken naar de ondersteuning die het Fonds de Koning biedt, dan zijn er 2 categorieën van projecten. De eerste categorie gaat over een financiële ondersteuning tot €5.000 en betreft vooral kleinschalige, lokale initiatieven die kunnen uitgaan van verschillende initiatiefnemers. Dat kan een groepspraktijk zijn, dan kan een lokale patiëntenvereniging zijn of een lotgenotengroep. Dat kunnen eerste lijnsprofessionals zijn die een praktijk hebben, een kine, ergo. Kan ook een wijkgezondheidscentrum zijn of burgers die lokaal actief zijn. Er is een tweede categorie die ondersteuning kan ontvangen tot €25.000. En dat gaat hier vooral over projecten die zich richten tot een grotere en diversere groep van personen en ook een grotere regio bestrijken. Ook hier kunnen tal van actoren indienen, maar we denken hier ook aan organisaties die bovenlokaal actief zijn en organisaties die op een Vlaams niveau actief zijn. Het kan hier gaan over eerste lijnzones, maar het kan net zo goed gaan over een federatie of een beroepsvereniging die een voorstel wil indienen. Wat is er gemeenschappelijk voor beide categorieën? Dat zijn de intervisies en de gezamenlijke momenten van kennisopbouw. Ik ga het daar voorlopig bij laten. Mocht u vragen hebben met betrekking tot de criteria, met de selectiecriteria of met betrekking tot de ondersteuning, dan kan u die nu stellen in de chat. Dank u wel. Dan ga ik het woord graag geven aan de volgende spreker. En als ik me niet vergis, is dat Jean-Luc Belch. Voilà. Bonjour, j'espère que vous m'entendez. Je regarde si vous m'entendez bien. Oui, très bien. Je vais alors... Là, vous voyez bien une seule dia. Oui, la présentation est correcte. OK, très bien. Mais donc, bonjour à tous. Donc moi, je suis Jean-Luc Belch, je suis médecin généraliste et je voulais vous emmener à partir de 3 questions, un petit voyage pour continuer peut-être l'invitation au voyage de Pauline. C'est de dire peut-être ce que c'est, ce que cela n'est pas et ce que cela pourrait être finalement l'approche centrée sur les objectifs de vie de la personne ou Goal-Oriented Care en anglais. Et je passe à la dia suivante.
Il ne veut pas. Ah voilà, c'est bon. Alors ce que l'on pourrait dire si vous êtes un peu impliqué dans les soins depuis déjà quelques temps, c'est de se dire finalement l'approche par objectif, on le fait déjà. On le fait déjà, vous n'avez pas nécessairement attendu qu'il y ait un appel à projet pour se lancer dedans. C'est quelque chose qui sonne assez proche de ce que l'on fait en soins palliatifs. À un moment donné, on oriente très clairement les objectifs de soins sur les objectifs de vie. Dans certaines situations de santé mentale aussi, c'est quelque chose où on adapte beaucoup plus les soins aux objectifs du patient. Et dans certaines situations complexes au domicile, et probablement dans beaucoup d'autres situations. On le fait déjà, mais alors la question pourrait être, pourquoi pas étendre cette réflexion à d'autres situations de soins encore? L'autre chose que l'on peut dire, c'est finalement, c'est une évidence quand on est face à un patient qui a beaucoup de problèmes de santé, quand on a à peu près tout essayé, ça paraît évident. Quand le patient finalement disparaît derrière ses problèmes de santé. Et pêle-mêle, on va mobiliser différentes approches, différentes techniques, l'approche centrée sur la personne, la recherche de la perspective du patient, développer des aptitudes communicationnelles qui permettent l'émergence de tout ça. C'est un peu finalement tous des petits outils que nous utilisons déjà dans des situations évidentes. La question est peut-être de se dire, pourquoi pas les essayer avant le blocage, avant le moment où finalement on aura tout essayé, et peut-être fixer les objectifs, et puis essayer par la suite. Ce que ce n'est pas, a priori, c'est l'idée de se dire qu'on donne le pilotage uniquement aux patients. On pourrait se dire les objectifs de soins centrés sur la personne, finalement les objectifs biomédicaux plus classiques ne valent plus ou valent moins d'importance, et finalement le rôle du pilote serait donné aux patients uniquement. C'est probablement pas ça. On est plutôt sur un copilotage. Et c'est là qui est intéressant peut-être que cette approche promeut de manière un peu plus nette. Ce que cela n'est pas non plus, c'est pas non plus une perte d'ambition. C'est pas revoir les soins à des niveaux inférieurs de qualité. C'est pas se dire on va plus suivre le diabète. On va surtout s'intéresser à ce que Madame un tel ou Monsieur un tel veut. Non, a priori, on est plutôt dans rapprocher les points de vue avec une ambition qui est probablement nouvelle et qui est peut-être réinvestie par cette approche centrée sur les objectifs de vie du patient. Ce n'est pas non plus développer uniquement des outils, enfin uniquement les développer un peu comme des checklists que l'on ferait comme quelqu'un où on va déposer la voiture au garage et on a vérifié la pression des pneus et on va se mettre dans une démarche de recherche des objectifs de manière un peu automatique. Il y a des outils, ces outils sont vraiment intéressants, il y en a une variété qui est aussi très intéressante, que ce soit en Flandre, que ce soit dans la partie francophone. Ces outils, en fait, c'est surtout le témoignage qu'il existe différentes approches et qu'il existe des choses. Vous ne devez pas réinventer nécessairement la roue et se lancer en tant qu'équipe dans des processus de novo. Il y a de l'expertise, il y a des outils qui existent et en fait, cela permet surtout de lancer une réflexion. Tine a bien nommé, c'est là où on parle d'expérimenter, d'apprendre ensemble. Et donc, ce n'est pas nécessairement aussi pouvoir se détacher justement de ces outils. Alors, ce que cela pourrait être, tout d'abord une mise en route. On est déjà à la base dans l'ordre de la sensibilisation, et puis pour par la suite se mettre en œuvre, pour pouvoir un peu quitter cette voie directe vers les indicateurs biomédicaux qui constituent nos soins et qui constituent toujours nos soins, peut-être pour prendre un autre chemin assez intéressant vers les objectifs de vie. On parle effectivement de désapprendre. Je pense que Pauline, dans d'autres circonstances, parle un peu de cette manière de dire on a appris une manière de soigner. Il est probablement intéressant de s'intéresser à une autre manière. C'est un réel changement d'attitude, un réel changement de pratique, un réel chemin finalement dans lequel on vous invite à se lancer. Et ça peut être pas nécessairement, on pense que cette approche profite de la vue de plusieurs disciplines, donc ça peut être un projet pluridisciplinaire, une envie de travailler en partenariat, ce n'est pas augmenter la charge de travail sur un ou l'autre professionnel, mais c'est probablement voir une autre manière de partager les soins et de partager la mise en œuvre de cette recherche d'objectifs. Et c'est probablement un changement de paradigme de soins qui peut faire du bien aux patients dans un premier temps, mais aussi aux soignants, donc vous, nous, au quotidien dans la prise en charge de ces situations complexes. Et ce sera ma dia de fin pour donner la parole à Myriam avec le projet Boost. Bonjour tout le monde, je vais aussi essayer de partager.
Ça se voit bien? Oui? OK. Donc, moi, je vais vous présenter brièvement un outil qui s'appelle Bubble Boost et qui a été élaboré dans le cadre du projet pilote Boost, qui est le projet Integréo à Bruxelles. Donc, ce n'est pas tout le projet Boost que je vous présente, mais juste un outil qui a été développé dans le cadre de ce projet et en collaboration avec un ensemble de professionnels du social et de la santé, des chercheurs, des patients et des proches. Bubble Boost est un jeu de cartes. Vous voyez déjà ici quelques exemples de ces cartes qui... 15 cartes, en fait, pour être juste, une blanche et 14 qui illustrent des scènes de vie, qui évoquent des éléments de la vie quotidienne qui ont un impact sur la vie des personnes. Les cartes ne contiennent pas de texte, elles sont juste, voilà, comme vous les voyez là. Le Bubble Boost est disponible dans une version digitale et dans une petite boîte métallique et est aussi accompagné par une petite notice d'explication. Pourquoi présenter cet outil aujourd'hui? C'est parce qu'au fait, au départ, quand on l'a développé, on n'a pas utilisé le terme GOC, Goal Oriented Care, ou soins orientés sur la personne. C'est au fait la Fondation qui, à l'occasion de la Summer Academy, a identifié cet esprit et cette démarche dans l'outil. Et ce qui pour nous a été l'occasion, parce qu'à l'époque on était dans la version test de l'outil, d'explorer plus cette notion, comme on est en train de le faire aujourd'hui avec vous, et de l'intégrer dans la version nouvelle. Et donc ce mot et cet esprit a pris une place dans la notice d'accompagnement également. Donc le jeu a été développé pour, à l'intention des professionnels du social et de la santé, tous métiers confondus, pour des personnes en fait, qui accompagnent des personnes de manière individuelle et qui cherchent à entrer un peu différemment en dialogue avec ces personnes, que ce soit des patients, des usagers, des bénéficiaires. Il y a des accompagnements très multiples qui existent. Mais donc, ça a été développé dans le cadre d'un accompagnement plutôt individuel où on essaye en fait, d'être à l'écoute de la personne d'une façon un peu différente. Donc, à l'aide des cartes, on invite la personne à choisir une, deux, peut-être 3 cartes qui lui parlent plus particulièrement. Et à base de ces cartes, on invite la personne à parler de sa vie, de ce dont elle a besoin, de ce qui peut améliorer sa qualité de vie ou peut-être résoudre quelque chose, un problème bien spécifique qui fait blocage. Une fois que ces choses-là commencent à émerger, il devient impossible d'envisager le fait de définir les objectifs prioritaires sur lesquels agir vraiment ensemble, donc entre le professionnel et la personne, et pas comme on a vu dans le petit film de Marcel, où c'est seulement le professionnel qui présente tout ce qu'il y a à faire et le patient qui se sent de plus en plus petit. Donc, une fois les objectifs fixés ensemble, on peut aussi énoncer les pistes pour y arriver et aussi voir qui va les activer et trouver la personne aussi plus acteur dans tout ça. Non, encore un petit élément, c'est que le but du Bubble Boost n'est pas de lancer un plan de soins global et complet, mais plutôt de mettre en mouvement une situation, de la faire bouger petit à petit. Voilà, c'est un élément important que je voulais dire. We merken in de praktijk dus dat wanneer de zorg en de begeleiding op die manier tot stand komen, dat die meer afgestemd zijn op de behoeften van de persoon, op de echte behoeften van de persoon, dat die ook veel meer inspelen op zijn eigen krachten en dat ze daardoor ook zinvoller worden voor hem. En het wordt dan ook makkelijker voor die persoon om zich daaraan te houden, tussen aanhalingstekens, om meer resultaat te halen, omdat het eigenlijk gewoon iets is wat dat voor hem ook deugd doet. En de professional haalt er ook meer voldoening uit. Dus we zien eigenlijk de winst voor beide partijen. Het is wel belangrijk om te beseffen dat wanneer je deze aanpak wilt opnemen, dat je eigenlijk een beetje als professional uit je rol van expert of uit de comfortzone van je eigen beroep stapt. Want je weet eigenlijk niet wat de patiënt of de persoon die je begeleidt gaat meebrengen. Er kunnen van alle thema's opkomen waar je misschien niet vertrouwd mee bent. En het is dus ook belangrijk om jezelf toe te laten en de kans te geven om beroep te doen op anderen, op een netwerk, op ondersteuning. In die zin is Bubble Boost ook echt wel een oproep en een uitnodiging om meer te gaan samenwerken aan geïntegreerde zorg en gedeelde zorg.
Je vais donner quelques petits exemples, mais en vous mettant ici sous les yeux les images, comme ça vous avez une idée beaucoup plus concrète de ce qu'il y a dans cette petite boîte ou dans la version digitale. Donc, 3 petits exemples pour illustrer. Un premier exemple concerne un infirmier en maison de repos qui est avec une dame qui, sur le plan physique et mental, n'a pas de difficultés particulières, mais est très silencieuse et plutôt triste. Et en utilisant les cartes, en entrant en échange avec la personne sur base des cartes, la personne a eu l'occasion d'exprimer son grand sentiment de solitude et le fait qu'elle se sent pas forcément... que le fait de vivre en maison de repos ne la comble pas, qu'elle a besoin d'autre chose, qu'elle ne se sent pas vraiment en interaction avec son environnement. Et ensemble, avec l'infirmier, elle a pu trouver un endroit à l'extérieur de la maison de repos, dans le quartier qu'elle a commencé à fréquenter, donc, qui du coup a rendu sa vie quotidienne beaucoup plus agréable. Ce n'était pas une nécessité, mais c'était un grand pas de mieux. Un deuxième exemple, je vais prendre un exemple d'une collègue que j'ai vue présente dans le groupe. Je me permets de l'utiliser parce qu'il est très significatif. C'est une ergothérapeute, Béatrice, elle est avec nous ici aujourd'hui à domicile, qui accompagnait une personne déjà depuis longtemps, qu'elle connaissait bien donc, et qui, en utilisant ces cartes, a pu permettre à la personne d'exprimer des besoins sur le plan affectif et sexuel qui n'étaient jamais venus sur la table. Elle s'en doutait, mais ce n'était pas à elle de les amener, mais du fait de voir dans les cartes cette thématique présente, la personne s'est sentie légitime d'en parler. Ça ne veut pas dire évidemment qu'on peut tout résoudre tout de suite, mais que ça ouvre, ça permet une écoute et ça ouvre quand même des perspectives parce qu'on échange et on peut s'orienter, on peut s'informer et orienter la personne vers des pistes qui peuvent aussi améliorer sa vie quotidienne et sa qualité de vie. Een derde voorbeeldje dat ik nog eventjes wil aanhalen is en dat sluit goed aan bij het voorbeeld ook van Marcel van de huisarts, die eigenlijk met heel weinig tijd ook de kaarten gebruikt. Dus het hoeft niet altijd een uur te duren, maar het kan ook snel soms. Die met een diabetespatiënt begeleidt, waar hij eigenlijk bezorgd over is, omdat hij zich niet zoveel, omdat hij zijn eigen diabetes niet zo goed opvolgt. En door de kaarten te gebruiken was het mogelijk voor de persoon om aan te halen dat hij eigenlijk in een hele moeilijke huisvestingssituatie zit. Ook daar is het niet altijd mogelijk voor de dokter om zomaar een ander appartement te toveren natuurlijk. Maar het feit van daarover in gesprek te kunnen gaan geeft al een zekere rust omdat het op tafel komt. En laat de huisarts ook toe om dan via de hulp van een collega de persoon eventueel te oriënteren naar een organisatie die hem daarbij kan helpen. Een laatste dat ik nog wou zeggen is dus dat voor ons was het eigenlijk een ontdekking, het concept, dus een aantal jaar geleden. En dankzij die ontdekking zijn we er zelf ook wat dieper ingevlogen en merken we nu dat het fijn is om daardoor eigenlijk een verbondenheid te voelen met een internationaal gedeeld concept eigenlijk en zo eigenlijk meer samen te werken ook binnen lerende gemeenschappen aan meer doelgerichte zorg en meer geïntegreerde zorg ook. Op deze laatste slide ziet u ook waar dat u de tool eventueel kan bekomen. Het is een makkelijk toegankelijke tool en kan dus door eigenlijk iedereen die individueel begeleidt gemakkelijk gebruikt worden. Dank u wel. Dank u, Myriam. Merci beaucoup, Myriam. Le moment est venu de répondre aux questions. Il y a des questions qui concernent vraiment le goal-oriented care. En voor die vragen ga ik het woord geven aan Pauline. Dus we hebben 2 vragen. Benedict, excuseer. Maar ik kan het een korte voorstelling van de pagina doelgerichte zorg. Ah ja, sorry, Karel. Ik weet dat we zitten krap in tijd, dus ik ga het heel snel doen. Nee, sorry. Nee, het is niet erg. Het is niet erg. Ik ga heel vlug mijn scherm delen. De link naar deze pagina zal ook in de presentatie staan. Ik hoop dat die zichtbaar is voor iedereen. Nee, je ziet hem nog niet. Nee, nog niet. Hopelijk nu wel. Ja. Ja, dus de link naar deze pagina zal u ook in de presentatie terugvinden. Vanuit het Vlaams Instituut voor de Eerste Lijn vinden wij doelgerichte zorg ook heel erg belangrijk.
We hebben daarvoor een pagina gemaakt, vgl.be doelgerichte zorg, die jullie vandaag in primeur kregen. We doen donderdag ook een voorstelling voor de zorgraden, maar we vonden het toch belangrijk om dit hier ook te delen. U vindt daar algemene informatie op terug, maar wat dat heel belangrijk is, er staan er ook 2 opleidingen op. Een basistraining en een interprofessionele training doelgerichte zorg. Die basistraining die is eigenlijk voor iedereen toegankelijk. Ik hoop dat het werkt, voilà. De basistraining die bestaat eigenlijk uit kennisclips. Dus als u nog eens wil weten wat dat doelgerichte zorg effectief betekent, dan kan dat eigenlijk aan de hand van een aantal videoclips bekeken worden. U vindt dat hier terug op onze academie, in een introductiefilmpje, maar dan eigenlijk ook doelgerichte zorg zelf en op een zeer eenvoudige manier. We hebben echt gelet op taalgebruik ook, wordt uitgelegd wat dat doelgerichte zorg in de praktijk betekent. Dus ook op het niveau van de burger zouden die kennisclips, zoals we die heten, toegankelijk moeten zijn. De opleiding bestaat uit een 4-tal kennisclips, waarin uitgelegd wordt wat dat doelgerichte zorg dus is en wat dit kan betekenen. En daarnaast zijn ook de tools die in Vlaanderen gebruikt worden, is er ook van elke tool een filmpje gemaakt, die u dan eigenlijk ook op uw gemak kan gaan bekijken, want ik ga dat hier niet tonen of al onze tijd is op en zelfs daarbuiten. En dat is helemaal de bedoeling niet. Maar ik nodig u vooral uit om naar de site te gaan kijken. Die is natuurlijk wel in het Nederlands, omdat die zich vooral richt op de zorgraden in Vlaanderen en op de eerste lijn in Vlaanderen. Maar de filmpjes zijn wel Nederlands ondertiteld en we kunnen zeker ook kijken als er interesse is of dat misschien ook naar het Frans kan vertaald worden. Voilà. Ik hoop dat dit op die manier ook wat extra ondersteuning kan bieden over het begrip rond doelgerichte zorg. Dank je wel. Oké, dank u Karel. En nog sorry dat ik jou vergeten was. Dus we hebben 2 vragen eigenlijk inhoudelijk over goal-oriented care. Hè? Dus het lijkt me eerder dat dit cliëntgerichte zorg is in plaats van doelgerichte zorg. Dat is een vraag. En een andere vraag. Bien à l'éducation thérapeutique du patient. Ik geef het woord aan Pauline hiervoor. Oké, Benedict, dank je wel. Ik wil daar graag op ingaan. Ik was eventjes het geluid kwijt door de vertaling uit te zetten. Maar dus Els Knippenberg, ik denk dat je heel terecht andere concepten aanhaalt. En eigenlijk deed Marie-Angela dat ook. Ik denk dat net dat de bedoeling is van deze call, is als jij het gevoel hebt dat jullie in jullie organisatie of in jouw praktijk het al doet, maar het een andere naam geeft, dat zijn net ook de projecten of de initiatieven waar dat we naar op zoek zijn. Hè. Ik denk dat Mirjam ook heeft aangegeven dat zij het al deden en dan door de verbinding te maken met doelgerichte zorg, daar eigenlijk door die naam aan te geven, eigenlijk in verbinding met anderen, daar verdieping aan hebben gegeven, daarover hebben bijgeleerd. Hè. Ook wat dat wij doen, dat is ook wat dat wij doen in ons onderzoeksteam en ook internationaal. Hè. Gelinkte termen, gelinkte concepten meenemen in onze kennisopbouw rond doelgerichte zorg, om eigenlijk op die manier met en van elkaar te leren. Ik denk dat cliëntgerichte zorg ken ik als concept minder, omdat ik zelf huisarts ben. Maar het is zeker een thema of een concept dat, als we werken met sociaal werkers bijvoorbeeld, dat heel snel aan bod komt. Onze eigen maatschappelijk werker in het gezondheidscentrum waar ik werk, die zei mij onlangs, Pauline, ik heb eigenlijk nog nooit een training doelgerichte zorg gevolgd, omdat wij dat eigenlijk al doen. Ik heb niet het gevoel dat ik dat hoef te leren in die trainingen doelgerichte zorg, want als ik jou daarover hoor spreken, dan denk ik, dat kan ik al. En dat is heel begrijpelijk, heel terecht wellicht ook. Alleen hebben wij net die expertise van haar nodig in ons team, om net van haar aanpak en methode te leren als huisarts, als verpleegkundige of als andere professional. Dus een absolute uitnodiging om, als je jezelf herkent, maar het een andere naam geeft, toch in te dienen, zodanig dat we als lerend netwerk van en met elkaar kunnen leren. Als we dan spreken over education therapeutiek, dat ken ik dan als huisarts wat beter, dan denk ik dat we daar toch een andere, misschien zelfs een andere morele onderbouw in zit. Hè. Education therapeutiek heeft voor mij toch ook nog die artsagenda in
in zich, waarbij dat je eigenlijk de patiënt opvoedt of educeert om jouw doelen en jouw kwaliteitsindicatoren te halen. Hè. Bijvoorbeeld bij de COPD-patiënt hem leren puffers gebruiken, hem leren zelf een acute COPD-exacerbatie te managen. Daar zit toch heel erg die artsagenda in. Die is niet fout, hè. Maar voor mij is dat niet per se doelgerichte zorg. Al geloof ik dat we in bijvoorbeeld methodieken rond shared decision making en patient education wel echt ook dingen kunnen leren om die doelgerichte zorg in de praktijk vorm te geven. Nou was er nog een derde vraag die iets technischer was, ook van Els. Wat is het verschil tussen bijvoorbeeld Bubble Boost en valide instrumenten zoals Goal Attainment Scaling en COPM? Nu, dan gaan we echt het onderzoeksterrein op, denk ik, wat dat voor mij niet de focus is van deze call. Het grootste verschil tussen COPM en Goal Attainment Scaling en de tools, de Vlaamse tools en Bubble Boost en anderen, is dat we de tools vooral moeten zien als een manier om met patiënten, cliënten, personen het andere gesprek te voeren. Het andere gesprek dan dat je zag tussen Marcel en Annelies. En dat we eigenlijk daar het meten helemaal loslaten. In de internationale community rond doelgerichte zorg wordt het zelfs... spreken we zelfs over het feit dat dat echt een valkuil zal zijn. Ik ben zelf steeds minder en minder fan geworden van Goal Attainment Scaling en COPM, omdat als je de methodiek van de Goal Attainment Scaling wil toepassen als professional, dan haal je eigenlijk het intermenselijke er weer uit. En omdat je zo erg wilt evolueren naar een meetbare SMART-doelstelling, die je dan ook kan opvolgen, gaat het voor mij eigenlijk bijna tegen de intentie van de professional. En ik weet ook niet of dat we bij doelgerichte zorg de stap moeten zetten naar het meten en het opvolgen. Als onderzoeker volg ik die stap zeker, maar ik weet niet of dat we in de zorg dan onze patiënten, cliënten en het systeem niet op een gelijkaardige manier onder druk zetten als dat we doen om die ziektegerichte doelen te halen. Dus ik wil daar zeker, Els, verder over discussiëren later of binnen de context van de call. Maar dat is voor nu wat ik daarover over te zeggen heb. Ik zal enkele vragen bundelen die rechtstreeks met de projectoproep te maken hebben van wie kan indienen. Uiteraard kunnen patiëntenverenigingen, lotgenotengroepen ook indienen. Er is wel één voorwaarde, is dat het steeds gaat om organisaties met een rechtspersoonlijkheid. Dat is wel belangrijk om te onthouden, dus privépersonen as such kunnen niet indienen. Een tweede vraag had te maken met, gaat het alleen over patiënten of personen in een thuiscontext? Ik denk niet dat het per se over een patiënt moet gaan. Het kan ook breder zijn, het kan zich richten tot burgers in het algemeen. Maar als het gaat over patiënten, het gaat over de eerste lijn. Dat wil zeggen dat we ons focussen op de ambulante zorg. Maar in de context van thuis, de thuis kan ook een plaatsvervangende woonplek zijn. Met name de woonzorgcentra, die komen hier ook in aanmerking, omdat die zeker in Vlaanderen ook behoren tot de eerste lijn. Een ander punt is het projectbudget. Ik heb daar straks een slide getoond met 2 categorieën. Er zijn lokale initiatieven tot €5.000. Er zijn initiatieven die een groter bereik zullen hebben. Die kunnen gefinancierd worden tot €25.000. Waaraan kan dat besteed worden? Kan dat ook aan personeel besteed worden? Dan is het natuurlijk de vraag, als we personeel ondersteunen, dat wellicht denkt u dan toch aan een budget van €25.000. Hou er dan rekening mee dat de jury zal kijken naar uw bereik, naar de interdisciplinaire samenwerking tussen verschillende actoren en dat uiteraard degene die dan als staf de middelen zou voor personeelskost kunnen gebruiken, dat dan ook compatibel is met de gevraagde criteria van de oproep.
Dat is een cluster die ik zo voldoende heb behandeld. Hoop ik, worden de vragen en antwoorden gebundeld. We gaan kijken na deze vergaderingen wat de diversiteit aan vragen is. Is het noodzakelijk, dan kunnen we inderdaad een frequently asked questions maken. Maar we willen het ook niet moeilijker maken dan het is. Het is een vrij eenvoudige oproep die vooral aanmoedigt om te experimenteren in de praktijk. Misschien nog even rond die informatieve website waarvan sprake in de chat. Een website alleen is niet voldoende. De website moet duidelijk gelinkt zijn aan praktijk. Benedict, misschien over naar jou voor enkele andere vragen die gesteld werden. Oui, je crois que Tine a répondu à la majorité des questions. Donc, un élément important, donc, la question, est-ce uniquement pour les patients à domicile? Donc, le fonds Dr Daniel de Koning, c'est pour renforcer la première ligne d'aide et de soins. Donc, les patients, évidemment, qui sont à domicile et qui vont peut-être un petit peu à l'hôpital, etc. Tout ça, on part du point de vue du patient. Donc, au niveau des patients, c'est le patient, où qu'il soit, mais au niveau des organisations qui rentrent, il faut que ce soit des acteurs de première ligne. Alors, les hôpitaux ou d'autres acteurs de soins spécialisés ne peuvent pas porter le dossier de candidature, mais peuvent faire partie d'un partenariat. Donc, ça, c'est quand même important. Un projet pilote Aterio peut rentrer un dossier. Alors, je vois qu'il y a plusieurs questions autour de certains concepts. Alors, je ne sais pas, donc je voudrais donner un message assez simple, c'est que ici, on veut, je crois que vous avez compris un petit peu la philosophie qu'il y a derrière. Il ne s'agit pas d'avoir des discussions théoriques sur tel et tel concept ou outil. Il s'agit surtout de regarder les objectifs de vie du patient et d'implémenter ça dans la pratique. Donc, c'est vraiment un appel à projet très pratique. Et les outils, et même les outils néerlandophones peuvent être utiles. S'ils sont utiles, n'hésitez pas à demander et à voir si on ne peut pas faire des traductions ou si vous voulez utiliser des outils néerlandophones, vous pouvez demander le financement d'une traduction vers le français et inversement. Et donc, les outils ne sont pas un objectif en soi. Il faut vraiment que ce soit utilisé dans la pratique pour cet appel à projet. Alors, je ne sais pas si Jean-Luc veut encore intervenir, parce qu'il y a plusieurs questions qui peuvent le concerner aussi. Non, je voulais relever, je pense que Benjamin parlait par exemple de ICE, IDs, Concern Expectation. C'est entre autres, comme aussi dans l'éducation thérapeutique, il y a une approche communicationnelle qui est particulière et qui peut permettre l'émergence de l'expression des objectifs. Moi, ce que j'aurais envie de relever surtout, c'est on a cité pas mal de professions différentes. Pauline a parlé d'assistantes sociales qui sont plus naturellement portées sur cette recherche d'objectifs. Dans le chat, on a parlé des ergothérapeutes. J'aurais envie de mettre en avant aussi la profession infirmière qui fait ça depuis des années, notamment avec les 13 besoins d'Virginia Anderson, qui sont aussi une manière autre d'approcher les besoins que les gens peuvent exprimer. Ce qui est vraiment intéressant, c'est que la plupart du temps, qu'on le veuille ou non de notre position professionnelle, on ne va voir qu'une partie, et c'est ça que je trouvais intéressant avec notamment Babel Boost, mais je pense la plupart des outils aussi, c'est de faire émerger des choses qui n'atterriraient pas nécessairement sur notre table. Et c'est ça que l'approche pluridisciplinaire peut être un atout, et que certains outils nous permettent d'aller peut-être sur d'autres terrains que ceux sur lesquels nous sommes habitués d'aller. Pour peu que vous l'avez fait quelquefois, on est toujours très surpris de ce qui peut arriver, mais c'est des moteurs de changement et des moteurs de soins qui sont très, très puissants. Donc, c'est plutôt sur l'approche pluridisciplinaire que je voulais mettre le focus à ce stade. Je crois qu'il y a une... Dankjewel, Jean-Luc. Ik zou graag ook ingaan op die komt van de eerste lijnszone Dender. En ik richt mij dan toch vooral naar
Karel en naar Paulien, omdat die te maken heeft met het gebruik van tools. Er zijn behoorlijk wat tools al beschikbaar die kunnen gebruikt worden in de praktijk. En dat is eigenlijk goed nieuws voor al diegenen die willen meedoen aan de oproep. Maar hoe zit het eigenlijk op termijn? Moet er een keuze gemaakt worden in die tools? Moet de overheid daar een beleid rond ontwikkelen? Hoe ziet Vivel dat, Karel? En hoe ziet bijvoorbeeld hoe zien de professionelen dat, Paulien? Karel, misschien eerst aan jou? Ja, dankjewel. Ik denk dat het inderdaad een heel interessante vraag is. We hebben ook al een piloottraining gedaan in het kader van doelgerichte zorg, ook met de verschillende tools. En wat we, zoals Pauline ook aanhaalde, en Jean-Luc ook eigenlijk zegt, is dat de tools een middel zijn om inderdaad het gesprek te kunnen openen. En dat we ook vaststellen dat de ene zorgaanbieder zich meer vertrouwd voelt met de ene tool dan wel met de andere. Dus de keuze maken op dit moment lijkt zeker niet opportun, omdat elke tool ook zijn kwaliteiten heeft. En ja, de vertrouwdheid meer geeft bij de ene dan wel bij de andere zorgaanbieder. En ik kan me voorstellen dat dat bij de burger net hetzelfde zal zijn. Dus het biedt eigenlijk meer een rijkdom. Eigenlijk. Het beperken tot één tool zou misschien een verarming zijn dan wel de rijkdom die de verschillende tools nu eigenlijk bieden. Maar vooral het is een middel om eigenlijk tot doelgerichte zorg te kunnen komen. Pauline, ik weet niet of je nog wil aanvullen. Nee, ik kan dat alleen maar bijtreden. Ik denk ook dat de boodschap is die we op dit moment vanuit de onderzoeksgroep doelgerichte zorg ook geven aan beleid. Met Vlaams Agentschap Zorg en Gezondheid zijn we momenteel in een project aan het werken aan de fundamenten van het digitaal zorg- en ondersteuningsplan. En zij hadden ons heel graag een tool zien uitkiezen, omdat dat natuurlijk makkelijk programmeerbaar was en implementeerbaar was. Maar we hebben daar echt heel bewust... we hebben dat eigenlijk heel bewust tegengehouden en dat is ook gelukt, omdat het in eerste instantie gaat om het andere gesprek voeren en professionals daar inderdaad een instrument voor te geven dat hen daarbij helpt. In videoobservaties in een project voor de zomer hebben we ook gezien dat professionals die de toolbox krijgen, dus de verschillende tools die in de Vivel-filmpjes uitgelegd worden en daar zo Babbelboost kunnen bijzetten, dat ze met een van de tools beginnen, maar dat ze in het gesprek daar eigenlijk toch van afwijken en meer op een intuïtieve manier gaan werken. En zij geven aan dat die tool hen inderdaad wel houvast geeft om te starten, maar dat je nadien eigenlijk een heel natuurlijk gesprek ziet ontstaan. En dat willen we absoluut behouden. Dankjewel, Paulien, en Karel voor het afsluiten rond het gebruik van tools. Ik zie hier nog een laatste. Kijken. Ja, dat gaat ook over... dat is meer een reactie van Reinoud op jullie beide. Klopt. En dat is inderdaad een evenwichtsoefening die we aangaan met het Vlaams Agentschap. We hebben deze namiddag nog een projectvergadermiddag met een aantal professionals die met Belrij ervaring hebben en om te kijken hoe zich dat dan verhoudt tot doelgerichte zorg. Maar ook met de ontwikkelaars van het digitaal zorg- en ondersteuningsplan is dat de evenwichtsoefening. Geen checklists en geen gestructureerde registratie van de doelen op zich. En dat is iets waar we momenteel volop in zoekende zijn met verschillende stakeholders om net de uitdaging die Reinoud in zijn vraag verwoordt aan te gaan op een manier dat we geen afbreuk doen aan de interpersoonlijke, intermenselijke dialoog tussen een professional en iemand die zorg vraagt. Maar dat is een uitdaging, maar die dat we echt willen aangaan met de basisfilosofie van doelgerichte zorg indachtig. En ons niet laten in de valkuil trappen van meten is weten daar. Maar dat is een evenwichtsoefening. Dankjewel. Mirjam, ik wou aan jou nog even vragen of jij nog wil reageren op enkele vragen die misschien ook vanuit Brusano of Boost, waarop jij kan antwoorden. Ik denk dat er eigenlijk al veel gezegd is. Misschien net gewoon eventjes aanvullen wat er net werd gezegd over die tools na verloop van tijd loslaten. Dat is iets wat wij ook gemerkt hebben in de werkgroepen waarmee we mee werken. Dat mensen na een tijdje in de geest van een tool beginnen werken en dus inderdaad een andere relatie aangaan zonder de tool. Dus in dat opzicht... En Babbelboost wil zich ook niet zetten naast al die andere genoemde tools die inderdaad lang ontwikkeld zijn en gevalideerd. Het is inderdaad een tool die gewoon het gesprek anders probeert aan te gaan. Ja,
Dank je. Ondertussen is het 12 uur. Middag. Ik zie nog 1 vraag oppoppen met betrekking tot de duurtijd van de financiering. Het is zo dat we ons engageren tot een ondersteuning gedurende een jaar, 1,5 jaar, waarin we gezamenlijk ook zullen kijken hoe dat we jullie het best kunnen ondersteunen. We hebben de financiële ondersteuning, maar de intervisies en eventueel ook andere instrumenten die kunnen helpen voor de collectieve kennisopbouw, dat gaan we ook afstemmen met een aantal experten in Vlaanderen, Brussel en Wallonië. Daar komen we zeker over terug. Maar intussen heeft u nog tot 8 december om een kandidaatsdossier in te dienen bij de Koning Boudewijn Stichting. Ik zou u uitnodigen om de foldertekst of de oproeptekst nog eens te lezen en het kandidaatsdossier te openen. Mocht u nog vragen hebben met betrekking tot het kandidaatsdossier, neem dan zeker persoonlijk met ons contact op, met Benedict, met Ilse of met mezelf. Wij zullen u na deze bijeenkomst ook nog de link doorsturen en de PowerPoints, dat u die ter beschikking heeft. Van harte dank en tot spoedig, zou ik zeggen. Dank aan de sprekers, dank aan de deelnemers. Hartelijk bedankt allemaal. Tot ziens. Tot ziens. Merci, merci. Au revoir à tous.